Minister Kaag bezoekt Nijmegen om financiële zorgen. Vervanging digitale busborden heeft vertraging. En kunst niet in het museum, maar op de deurmat. De minister van Financiën Sigrid Kaag heeft Nijmegen bezocht. Het doel van haar bezoek was om te praten over de financiële zorgen die momenteel in de stad leven. Ik heb gesproken met ondernemers uit de binnenstad van Nijmegen en ook hier natuurlijk bij het jongerencentrum. Ik heb veel verhalen gehoord over de zorgen die mensen hebben, jong en oud. Zeker nu, na corona en tijdens deze energiecrisis. En verhalen natuurlijk over hoe mensen rondkomen of niet. En wat ze kunnen doen en ook waar hulp is vanuit de gemeente. Nou, ik neem dit weer terug. Het zijn heel veel goede voorbeelden die ook genoemd zijn vanuit het kader van jongerenwerk, de begeleiding van jonge mensen, maar ook natuurlijk vanuit de ondernemerskant wat ondernemers graag zouden willen zien voor hun stad, type investeringen, maar ook bijvoorbeeld begeleiding. Er is een grote rol voor de gemeente weggelegd, maar er zijn natuurlijk ook ministeries vanuit het kabinet, zoals Economische Zaken of het ministerie van Binnenlandse Zaken, die al heel actief beleid hiervoor hebben. Dus ik vond het hele mooie verhalen. Ik ga dat ook terugnemen naar mijn collega's. Uiteraard hebben wij de minister ook gevraagd of er een recessie komt. Veel mensen zijn hier bang voor, nu de prijzen hard stijgen en ze steeds minder kunnen kopen voor hetzelfde geld. Ook vroegen we welke oplossing zij hiervoor ziet in de toekomst. Qua toekomst, nou, ik denk dat we gaan nog best wel een moeilijke periode tegemoet. Veel mensen maken zich zorgen over een milde recessie. Tegelijkertijd is het ook zaak voor veel werkgevers om te kijken of ze de lonen volgend jaar nog kunnen ophogen. Want dat is een structurele oplossing. Niet alles kan tijdelijk worden aangepakt. Sommige dingen ook structureel. Dat is verduurzaming. Kijken hoe we de energietransitie gaan doormaken. Als je kijkt naar lonen, dat die omhoog kunnen, waar mogelijk. En verder, we moeten met z'n allen ook deze periode goed doorkomen. En dat kunnen we als Nederland, ook als we naar elkaar om blijven kijken. Daarnaast vindt de minister het belangrijk dat iedereen zijn best doet om energie te besparen. Ze heeft niet echt een concrete tip, maar weet wel dat hiervoor bij de gemeente veel hulp aanwezig is. Nou, een tip zou een groot woord zijn. Het zijn veel dingen die mensen weten, maar het is soms lastig om het toe te passen. We moeten allemaal proberen waar het kan op energie nog te besparen. We moeten ook natuurlijk verduurzamen waar het kan. Daar is ook vaak geld voor, ook op gemeentelijk niveau. En verder, als je in de problemen komt, wacht niet te lang. Klop aan bij je gemeente. Er zijn heel veel mogelijkheden om steun en ondersteuning te krijgen. En ook begeleiding. Wacht niet te lang. Zometeen in het RN7 Regio Nieuws kunstwerken. Niet in het museum, maar thuis op de deurmat. Het vervangen van de digitale borden bij Nijmeegse bushaltes gaat minder snel dan gepland. Volgens Dagblad De Gelderlander heeft dat verschillende redenen. Zo hebben de grote borden bij station Nijmegen meer voorbereidingstijd nodig, omdat het portaal daar afgelopen zomer kapot is gereden. Op busstation Dukenburg bleek nader onderzoek nodig naar de sterkte van de constructie. En verder kostte de hard- en softwareontwikkeling van de kleine digitale informatieborden bij de reguliere bushaltes meer tijd dan gedacht. In Nijmegen worden 188 digitale informatieschermen bij de bushaltes vervangen door 170 nieuwe borden. De oude varianten waren simpelweg aan het einde van hun levensduur. De verwachting is dat alle borden in de loop van volgend jaar zijn vernieuwd. Tot die tijd moeten reizigers gebruik blijven maken van de papieren informatie bij de haltes of de online reisplanner. De Nijmeegse burgemeester Hubert Bruls heeft dinsdagmiddag 52 Nijmegen heropend. Het gebouw staat ook wel bekend als 52 Degrees, maar in 2017 is de naam veranderd. Sinds Cadans Science Partner eigenaar is van het pand, is de bezettingsgraad gestegen naar ruim 90%. De nieuwe huurders bestaan onder andere uit belangrijke health- en high-tech bedrijven, zoals het bedrijf Nexperia dat halfgeleiders produceert. De Wiegense Weekmarkt wordt tijdelijk verplaatst. Dat heeft te maken met Wiegen schaatst.
Zolang de schaatsbaan er staat, wordt de markt elke donderdag gehouden op het Europaplein achter het oude gemeentehuis. Tijdens de ware markt kan er niet met de auto worden geparkeerd op het Europaplein. Wie geschaatst begint aanstaande vrijdag en duurt tot en met zondag 8 januari 2023. In coronatijd is het project Kunst door de brievenbus gestart. Het doel van dit project is om alle creatieve ouderen die sinds het begin van corona noodgedwongen veel thuis zijn, kleur in hun leven te brengen. Corona is bijna voorbij, maar Kunst door de brievenbus is zo'n groot succes gebleken dat het nu ook in Beuningen is gestart. Kunst door de brievenbus is een kunstproject voor mensen die het leuk vinden om kunst te maken op een ansichtkaart. Kunst door de brievenbus is een project waar deelnemers om de week een opdracht krijgen op een ansichtkaartje. En op dat ansichtkaartje mogen ze de opdracht maken en uiteindelijk kunnen ze die met z'n allen bij een expositie gaan bekijken. Als je een opdracht hebt, vind ik het altijd leuk om te zien wat de ander ervan maakt. En mijn dochter die werd enthousiast doordat wij met z'n tweeën meededen. En toen had zij zoiets van, mag ik ook niet meedoen? Dus toen hebben we dat aan Femke gevraagd en dat mocht. Heb je eigenlijk meteen al een idee als je een opdracht krijgt van, goh, ik ga dit maken? Of? Nee, ik niet, althans, nee. En hoe komen jullie dan aan de ideeën? Want ik zie hier best wel creatieve dingen dat ik denk van, ja, ik zou persoonlijk niet zo snel opkomen. Nou ja, de eerste was makkelijk, want dan moest je uit je eigen raam kijken. En dat is gewoon een feit wat je ziet mocht je op de kaart tekenen. En wat vond u nou echt de leukste opdracht? Met rommeltjes, met spullen uit huis, iets maken. Knopendoos van mijn moeder, die had ik per ongeluk nodig voor iets. En daardoor ben ik op het idee gekomen om knoopjes als kerstballen te gebruiken. Het project wordt draaiende gehouden door vrijwilligers die elke twee weken de opdrachten verspreiden. Ik heb natuurlijk heel veel ideeën, maar ook de corona hakte er bij mij in. Erg alleen en alleen met mijn tekenen maakt ook eenzaam. Dus ik had zoiets van, nou, ik wil ergens bij aansluiten. Toen zag ik dit voorbij komen. Ik dacht, nou, dat is een manier om in ieder geval mijn ideeën te kunnen delen. Maar ook respons te krijgen van andere vrijwilligers en mensen die werken. Zodat ik ook weer nieuwe ideeën krijg. Voor de creatievelingen in de gemeente Beuningen is er vanaf februari weer een kans om mee te doen. Je kan dan je creatieve brein lekker laten werken en heerlijk out of the box denken. En tot zover het RN7 Regio Nieuws van vandaag. Voor het terugkijken van onze uitzendingen kun je terecht op ons YouTube kanaal en volg ons ook op Facebook, Twitter en Instagram. Nu op RN7 kun je kijken naar de allereerste NEC-update vanuit Spanje. Morgen zijn we er weer. Graag tot dan.